Welkom bij Nox Spellenzolder en dit keer het spel Quarantine, uitgegeven door Mercury Games. Het is een spel voor 2 tot 4 spelers waar je ongeveer een uurtje mee zoet bent. En in dit spel krijgt iedere speler de beschikking over zijn eigen ziekenhuis en gaat dat natuurlijk zo efficiënt mogelijk proberen te runnen. Je laat patiënten binnenkomen, die ga je genezen. Tegelijkertijd bestrijd je infecties die jouw ziekenhuis binnenkruipen en je breidt je ziekenhuis uit. Al die verschillende onderdelen brengen je overwinningspunten en aan het einde van het spel, degene met de meeste overwinningspunten, wordt de winnaar van Quarantine. Laten we dus maar eens gaan kijken wat we krijgen voor ons geld. Het spel is gemaakt door Mark Klassen en wij krijgen de spelregels in het Engels. En die zijn lekker duidelijk opgezet met tal van voorbeelden. En natuurlijk nog een paar mooie overzichten van alle verschillende tegels en acties. Verder krijgen wij de verschillende tegels waaruit het ziekenhuis bestaat. Je hebt de special tegels, extra uitbreidingen. Voor elke speler een set starttegels, herkenbaar een groot S op de rug. Dan krijgen wij de actiefiches en de extra actiefiches. En we krijgen een zakje met daarin al onze patiënten en de virussen. En die zien er gewoon uit als blokjes. Dat is wat we krijgen. We gaan gelijk maar eens door met het opzetten van het spel. En zo ziet het spel er aan het begin uit, even in mijn voorbeeld opgezet, voor 3 spelers. Elke speler krijgt zijn start hospitaaltegel, dat is deze. Daar staat de naam van jouw ziekenhuis op en je ziet een aantal doorgangen. En daar vandaan mag hij de 4 tegels die hij erbij krijgt, een behandelkamer in elk van de 4 kleuren, mag hij aanleggen zoals hij zelf wil. Houd er rekening mee, kamers zijn natuurlijk alleen maar beschikbaar als er vanuit de hoofdingang een weg te trekken is naar zo'n kamer toe. Hoe je dat doet, dat maakt niet uit, dat mag elke speler zelf bepalen. In het midden van de tafel leggen wij de extra tegels in de 4 kleuren en we leggen de 8 bonus tegels. Je trekt gewoon 8 willekeurige tegels, bonus tegels uit de zak. Heb je dubbele, dan leg je die aan de kant en zo ga je door tot je 8 verschillende kamers hebt. Die leg je hier neer en daar leg je dan hun duplicaat bij. Dus van elke kamer die je hier ziet liggen, zijn er 2 in het spel. Verder leg je binnen handbereik de extra actiekruisjes en de startspeler krijgt de round action markers, een stapel van 4 discs. En uiteraard hebben we hier alle patiënten en disease blokjes in zitten. Die geef je aan de speler links van de startspeler. De verschillende eigenschappen van de speciale kamers ga ik niet allemaal langs, die staan keurig in de spelregels. Wat ik jullie wel wil laten zien is, ten eerste zie je hier het rode ruitje met daarin een 1. Dat is het aantal hoeveel overwinningspunten wat je krijgt voor zo'n tegel als die in je ziekenhuis ligt. En de acties erop zullen verschillen. Sommige acties krijg je standaard elke ronde. En sommige acties, daar moet je een actiedisc voor gebruiken. Dan zie je dus ook dat er een actiedisc symbool op staat om vervolgens dat te activeren. Nou, dat is eigenlijk in grote lijn even waar je naar moet kijken. Dus laten we maar eens een spelletje gaan spelen. Voordat we gaan beginnen zijn er een paar regels met betrekking tot het bouwen van jouw ziekenhuis. Als je een nieuwe tegel aanlegt, dan moet die altijd in verbinding staan met een andere tegel van jouw ziekenhuis. Dus op deze wijze is er een doorgang mogelijk. Maar zou ik deze tegel hier plaatsen, dan kun je vanuit die tegel niet hier komen. Ja, dat is dus niet toegestaan. Elke tegel moet ook uiteindelijk in verbinding staan met de lobby. Je mag geen tegels bouwen die alleen maar grenzen aan een kamers met ziekteblokjes. Dus hier mag ik hem niet neerleggen, zou het anders zijn. Laat hem eventjes zo doen. Kan niet, maar vooruit. Zou ik hem op deze wijze aanleggen, dan mag het wel. Want dan heb ik dat ik aan deze kant grens ik aan een ziekteblokje. Maar aan die kant niet, dus dan mag het weer wel. En wat uiteindelijk ook niet mag. We hebben hier de ingang van het ziekenhuis. Het kan niet zo zijn dat ik gaandeweg het spel zo aan het bouwen ben dat het hier omheen helemaal dicht is. Zodat er geen patiënten meer het ziekenhuis in kunnen. De beurt van een speler bestaat uit 2 stappen. Als eerste komen er nieuwe patiënten en ziekteblokjes. Die worden getrokken door de speler links van de speler die aan de beurt is. Die trekt blind 1 voor 1 4 blokjes. Die pakt een blokje. Als ik een grijs blokje krijg, dan kan ik die bij iemand in een van de kamers van zijn ziekenhuis plaatsen om die kamer buiten gebruik te stellen. Ze zullen dan eerst dit blokje moeten opruimen voordat ze de kamer kunnen gebruiken.
De spelregels voor het plaatsen van een blokje zijn, als een ziekenhuis nog geen blokjes heeft liggen, dan mag ik zelf bepalen in welke kamer ik hem leg. Als het ziekenhuis al wel een blokje ergens heeft liggen, dan moet ik het nieuwe grijze blokje horizontaal of verticaal aangrenzend in het ziekenhuis plaatsen. Daar komt nog een kleine bonus bij. Jullie zien dat dit ziekenhuis heeft een blok van 4 kamers aan elkaar vast. En daardoor ontstaat er in het midden van dat blok een witte cirkel. En dat noemen ze een spoedeisende hulp, een eerste hulppost. Als zo'n eerste hulppost er ligt en je legt in een van die 4 kamers die daaraan grenzen, leg je zo'n blokje neer, dan komt er automatisch een tweede blokje. Dat mag je uit de voorraad pakken en dat plaats je dan, zoals ik al zei, in dit geval aangrenzend, dus hier of hier. Deze eerste hulp die verspreidt eigenlijk de ziektes. Ze zijn daarentegen wel weer bonuspunten waard aan het einde van het spel. Dat bonusblokje komt uit de voorraad, maar omdat het spel net begonnen is en er nog geen ziekteblokjes genezen zijn, dus er ligt ook nog niks in de voorraad, gebeurt er in dit geval verder niks. Mijn linkerbuurman pakt een tweede blokje voor mij. Dat is een rood blokje. En die komt bij mijn ingang. Ik mag er ook voor kiezen om die patiënt naar een ander ziekenhuis te sturen. Maar ja, ik wil natuurlijk zelf ook wat patiënten gaan genezen. Want dat werkt alleen maar in mijn voordeel. Hij grabbelt een derde blokje. Een blauwe patiënt. Ja, wil ik ook graag hebben. Die komt ook in de rij. En hou er rekening mee. De blokjes komen in een keurige rij voor jouw hospitaal. En daar mag je niet aankomen. Behalve als je een kamer hebt die zegt dat je dat wel mag doen. En hij pakt een vierde blokje en dat is nog een patiënt. En ook die komt bij mijzelf in de rij. Dan is dat gedeelte klaar. De zak kan alvast door naar de volgende speler. En dan begint de tweede fase en daarbij mag ik de 4 actiedisks gaan gebruiken om 4 acties te doen. Welke acties hebben we? Er zijn 8 verschillende acties. De eerste actie is, je mag voor 1 disk alle patiënten die je kan hebben naar binnen laten komen. Wat je dan doet is, je pakt de voorste patiënt en die beweeg je naar de eerste kamer in zijn of haar kleur die beschikbaar is. Nou, dat is een rode. Dan pak je de tweede patiënt, daar doe je hetzelfde mee. En je houdt er dus wel rekening mee dat die kamers dus ook beschikbaar toegankelijk zijn vanuit de lobby. Dat kan gaandeweg het spel gaan veranderen. Zo ga je door totdat je of de patiënten niet meer kan plaatsen, bijvoorbeeld omdat je 2 rooien hebt liggen, of om, als de rij op is. Ook hierbij moet je rekening houden dat als iemand deze kamer in quarantaine zet, dat zou betekenen dat deze 2 patiënten niet naar binnen gaan komen, want dan zouden ze door een kamer heen moeten waar quarantaine zit. Ja, en dat kan niet. Dus dat betekent effectief dat je met deze actie alleen maar de rooien naar binnen zou kunnen krijgen. Wat ik ook mag doen voor een actie is alle patiënten van 1 kleur genezen. Dus ik zeg bijvoorbeeld, ik genees alle rode patiënten in mijn ziekenhuis. En ik wil bijvoorbeeld ook alle blauwe patiënten genezen. Ja, nu heb ik nog maar 1 kamer van elke kleur, maar dat kan natuurlijk gaandeweg veranderen. En dan kun je meerdere blokjes met 1 actie naar binnen krijgen. Daarnaast mag ik voor 1 actie ook patiënten in de wachtrij verplaatsen. Ik kan bijvoorbeeld zeggen van ja, ik vind het handiger als deze patiënt naar achteren gaat. Want als ik dan die groene genees, dan kan ik in 1 keer weer dat hele swikkie naar binnen trekken voor 1 actie. Dus dat kun je ook doen. Je mag voor 1 actie een bonusmarker nemen. En dat is een actie die je eigenlijk bewaart voor de volgende ronde. Dat mag je maximaal 2 keer doen. Dus in 1 ronde kun je maximaal 2 van dat soort bonusacties nemen. Je mag ook een actie gebruiken om 1 infectieblokje weg te halen en die gaat dan naar de algemene voorraad. Patiënten die je geneest, die komen bij jou in de voorraad te liggen. Dat is jouw persoonlijke voorraad. Daar gaan we zo naar kijken als we tegels gaan kopen. En ik mag voor 1 actie ook renoveren. En dan mag ik 2 kamers oppakken en die mag ik ergens anders neerleggen. Zolang dat nog steeds maar volgens de regels is die ik daar straks had uitgelegd over het bouwen van jouw hospitaal. Dan zijn er nog 2 acties. Het kopen van een tegel. De onderste 3-4 tegels, de basiskamers, die kun je gewoon kopen voor 2 patiëntcubes in dezelfde kleur. Dus ik lever bijvoorbeeld 2 blauwe patiënten in, die gaan ook naar die algemene voorraad. En dan mag ik 1 van deze kamers kopen en die bouw ik gelijk in mijn hospitaal. Deze kamers, die wil je natuurlijk ook hebben, want die zijn overwinningspuntjes waard. En die hebben allemaal toffe speciale eigenschappen.
Om zo'n kamer te kopen moet ik een contract uitvaardigen. Dat kost een actie. En vervolgens leg ik een x aantal blokjes, patiëntblokjes die ik bij me heb liggen uit mijn eigen voorraad. Die leg ik op een van die kamers, of eigenlijk op het hele stapeltje. En dat leg ik voor me neer. Ik heb nu een contract uitgezet op deze tegel. Dat kost maar één actie. En dit is de prijs die je moet betalen om deze kamer te krijgen. Maar ik heb deze kamer nog niet. De andere spelers die gaan nu gewoon hun beurt doen. En als ze aan de beurt zijn, dan mogen zij, als zij deze patiënten hebben in deze drie kleuren, mogen zij zo'n tegel kopen. Nou, er zijn twee tegels. In dit voorbeeld zijn we met drie spelers. Dus het kan gebeuren dat ik een contract heb uitgezet en dat de andere spelers zeggen, oh ja, maar die kamer wil ik hebben en die kan ik betalen. En dan die twee kamers voor je neus wegkopen. Dat is ook weer gewoon een actie. Hetzelfde als dat je zo'n extra kamer koopt. Dat doe je met een actie. Kan een andere speler, als die aan de beurt is, een actie spenderen. Deze kleurblokjes inleveren naar de algemene voorraad. En dan koopt hij één van deze twee kamers. En als andere spelers een kamer kopen. Dus je hebt een contract uitgezet. En andere spelers kopen zo'n kamer. Dan krijg jij als compensatie een extra actie. Als die er tenminste nog ligt in de algemene voorraad. Doen de andere spelers dat niet of wordt maar één van de twee kamers verkocht, komt de beurt weer bij mij en ligt er nog steeds voor mij een kamer waar ik een contract op gezet heb. Dan gaan mijn patiënten vervolgens naar de algemene voorraad en krijg ik gratis die kamer. Het kan ook zo zijn dat allebei de kamers er nog liggen. Dan blijven die patiënten even op de andere kamer liggen en die gaat terug naar het midden van de tafel, zodat mensen weten wat het kost om die kamer te kopen. Mocht het zo zijn dat beide kamers wel gekocht worden, dan krijg je je cubes natuurlijk gewoon weer terug in je eigen voorraad. En zo spendeer je 4 actiedisks plus eventuele bonusacties die je hebt. Of je houdt een aantal van die bonusacties, maximaal 2 voor de volgende ronde. Als je je acties gedaan hebt, geef je de stapel door naar de speler links van jou en die begint dan de volgende beurt. Wanneer is het spel afgelopen? Zodra de laatste kamer gekocht wordt of als de laatste patiënt uit de zak getrokken wordt. De speler die deze laatste ronde inluidt, dus of hij koopt de laatste kamer of hij trekt de laatste patiënt uit de zak, die maakt zijn beurt af en dan hebben de andere spelers nog 1 beurt. En daarna gaan we kijken naar de uiteindelijke score. Ik heb gemerkt dat dat niet helemaal gebalanceerd is, dus mijn advies is, je hebt iemand die is de startspeler. Kijk waar het spel ten opzichte van de startspeler is wat betreft de laatste ronde. En zorg dat iedereen evenveel rondes heeft gespeeld. Dus als ik bijvoorbeeld de startspeler ben en de speler links van mij is degene die het spel af laat lopen, dan maakt die zijn beurt af. Dan krijgt deze speler nog 1 extra ronde. Of een laatste ronde. En dan is het scoren. Want anders zou ik dus gewoon een extra ronde hebben ten opzichte van allebei deze spelers. En dat is niet gebalanceerd. Waar gaan we punten voor krijgen? Voor elke speciale tegel in jouw hospitaal krijg je 1 punt. Of de tegel moet aangeven dat die meer dan 1 punt waard is. Voor elke eerste hulp die je voltooid hebt. Nou, die heb ik er zo. Eentje. Dit is zo'n eerste hulp. Zo'n cirkel. Dat is ook weer 1 punt per eerste hulp. Voor elke 2 cubes die je in je voorraad hebt liggen, dus als ik nog 2 patiënten in mijn voorraad heb liggen, krijg ik daar ook weer 1 punt voor. Meer patiënten natuurlijk, meer punten. En ik krijg ook nog punten als ik mijn wachtrij helemaal leeg heb weten te krijgen aan het einde van het spel. En ook dat is 1 puntje waard. Dat wordt allemaal bij elkaar opgeteld. Degene met de meeste punten is de winnaar van Quarantine. Mocht er een gelijk spel zijn, dan kijk je naar degene met het kleinste ziekenhuis, dat wordt dan de winnaar. En anders degene met de minste eerste hulpposten. Maar zo wordt dit spel gespeeld. Quarantine is een simpel en overzichtelijk spel met een snelle en gemakkelijke speelwijze. En het is ook lekker interactief. Terwijl jij aan de beurt bent, begint jouw linker buurman met het trekken van de 4 blokjes die jij dan vervolgens zelf plaatst, stukje interactie. En daarna ga je je acties uitvoeren en daarbij kun je dus ook weer een contract doen waar andere mensen ook weer op kunnen gaan azen. Dus je houdt elkaar wel constant in de gaten. En dat is een fijn aspect, dat zorgt ervoor dat je lekker met z'n allen bezig bent, ondanks dat je
ieder een eigen ziekenhuis hebt om te managen. Dus dat vind ik een fijn aspect aan dit spel. De regels zelf zijn logisch. Het spreekt eigenlijk voor zich. Als een kamer in quarantaine is, dan kun je daar niet doorheen gaan met nieuwe patiënten om ze naar een kamer daarachter te leggen. Als je een speciale kamer hebt die jou een eigenschap geeft en ook daar ligt zo'n ziekteblokje op, ja, dan is dat effect weg. En voor de rest, ja, spreekt het heel erg voor zich. Je spendeert acties om de verschillende mogelijkheden te kunnen doen. Daarmee kun je je ziekenhuis opnieuw ordenen. Je kunt ziektekiemen weghalen, patiënten naar binnen halen, patiënten genezen. Nou ja, en noem zomaar op. Dat maakt het gewoon heel gemakkelijk om te spelen. Dus kun je je volledig storten op het bouwen van jouw ziekenhuis, het scoren van punten en het in de gaten houden van je tegenstanders, zodat ze niet op jou uitlopen. Al met al is Quarantine een leuk, simpel en snel spelletje. Je bouwt lekker je eigen ziekenhuisje. Je probeert dat zo efficiënt mogelijk te bouwen. En iedereen heeft er een eigen visie op. En aan de andere kant is het ook een beetje repetitief. Maar dankzij de speciale kamers komt er toch nog een beetje swing in het spel te zitten. Want die geven nou net even weer wat twists aan de regel. Zodat het toch gewoon steeds weer even anders is. En dat ieder toch weer een eigen unieke ziekenhuis krijgt. En het is natuurlijk ook leuk dat je elkaar een beetje loopt te pesten met die grijze blokjes. Kamertjes volgooien ermee. Dat kost de andere speler weer acties. Nou, daar kun je de balans heerlijk mee houden. Dat maakt het gewoon tot een leuk interactief spel. Wat voor mij 6,5 heeft gekregen. Not Spellenzolder.